Als een van de laatste openbare evenementen vond zondagochtend familiebrunch in het Stekske in Landweer plaats. Ondanks de snelle verspreiding van het coronavirus liet Cor van Dijk het evenement toch doorgaan. Ja, Landweer Leeft heeft gemeend deze brunch rekening houden met wat speciale regels die we uitvoeren. Ja, om toch een aantal ouderen, maar ook de jongeren uit de wijk de kans te geven om samen te brunchen. Ja, u zegt wat aanvullende maatregelen. Wat houden die in? Normaal hebben we een buffetsysteem. Dat doen we dit keer niet. We hebben gewoon aan tafel, wordt er bediend. Ja, dus we hebben geen geloop van mensen, niet naast elkaar staan aan een buffet. Nee, gewoon zitten aan een tafel met... En daar hebben we altijd de tafels waar mensen die bij elkaar samenkomen, sowieso al, ja, die zitten dan ook samen aan de tafel. Men wordt bediend aan tafel, de broodjes komen aan tafel, de soeptoiletten hebben we gehad, die komt aan tafel. De bediening loopt met handschoenen aan, ja, dat lopen ze anders ook wel, maar toch wel ja, een beetje strenger geweest in het algemeen. Maar heeft u zich nooit zorgen gemaakt vanwege het coronavirus? Want het loopt de spuigaat uit, het wordt steeds erger eigenlijk. Ja en nee. Als ik rondkijk en ik kijk waar de concentraties zijn, dan Venray valt daar absoluut niet onder. Hè? Dan zie ik in de buurt van Sittard Roermond een concentratie. En vervolgens ja, over de provinciegrens ja, in Brabant een concentratie. Ja, en dan verder in het westen ook nog hier en daar. Maar hier eigenlijk nauwelijks. Ja. Ja. Ja, dus we hebben er wel degelijk over nagedacht. Van doen we dat? Nou, we weten over het algemeen mensen die zich aanmelden, die behoorlijk gezonde ouderen hebben wij. Ja, die zijn ook actief over het algemeen. Ja, en we dachten van ja, dat moet kunnen gewoon. Ja, zolang als er niemand is die het al heeft, draag je het niet over. We zitten duidelijk onder de 100, maar we zitten dit keer, we hebben gewoon gezegd ook van, ja, die ziek is, die moet niet komen natuurlijk en verkouden. Ja, dus dan zitten we onder de nu, zoals je ziet, normaal hebben we ongeveer 50 mensen. Ja, we zitten nu tussen de 30 en de 40. Er hebben zich vanmorgen nog een paar afgemeld. Ja, nou die ruimte moet er zijn gewoon. Ja. Ja, betekent gewoon dat we wat meer soep hebben. Ja, ja, dat soort dingen maar. Mia is een van de gasten en komt vaak naar de brunch. Getwijfeld om te komen, dat had ze geen moment. Nou, eigenlijk niet. Nee, eigenlijk niet. Want we kunnen wel ons eigen wat bang maken. Maar dan zit je ook maar thuis en er is nergens niks meer te doen. Dus ik denk maar, we zitten nog zoveel thuis. We kunnen nog zoveel thuis zitten als dat allemaal gebeurt. En andere dingen zijn allemaal afgebroken eigenlijk. Die vergaderingen en zo waar ik dan ook altijd naartoe ga. En de bestuursvergaderingen en zo. Dat moet je ook allemaal missen. Nee, ik heb eigenlijk niet meer getwijfeld. Nee. Ook niet naar de berichten vanaf donderdag, want het wordt steeds extremer. Ja, het wordt steeds extremer, maar omdat je hier al zo lang komt, je weet ja, wat de mensen allemaal doen en waar ze voor zorgen. Dus ik had gewoon de gedachte van, dat wordt goed verzorgd en dat wordt ook echt voor geregeld dat het ja, niet erger zou worden. Dus hoe het georganiseerd is en er werd gezegd dat er veel voorzorgsmaatregelen waren getroffen. Dus dan denk ik, ja, we moeten toch niet al te bang worden. Dus toch wel naartoe gaan, dat we er toch bij zijn bij de ouderen. Later die dag besloot het kabinet om alle horeca en dus ook wijkgebouw Stekske tot 6 april te sluiten.